Hallo, dit is Charles. En ik ga nog willen een dag wijzen als je nu bijvoorbeeld iets gaat schilderen of zo. Wat je alles nodig hebt voor je gaat beginnen. Alright. Ik ga nou hierdie ding ga ik nou inkleur met verschillende kleuren. Dan ga ik je niet alles nou wijzen wat ik nou nodig heb. Dit is een stuk verf. Weet iemand het in die blik, dus die verf oorgebreid, toen hulle die stuk gevat wat oorgebreid. En ik heb het droog gemaakt en ik heb besluit ik gaan die gebruiken om op de schilder te paint. So, dit gaan ek vir julle nou wys hoe, wat jy alles nodig het om op hierdie ding te verf. Okay, daar is jou werkstuk, jy gaan hom gebruik. En dan het jy die volgende item nodig. Je hebt een palet nodig wat je gaat op je verf aanmaken. Of je kan een blikje vat of je kan enige woord vat. Het hangt af wat als je olieverf en of je nou waterverf of acrylic werk. Ook je waterverf ga je natuurlijk een blikje hebben of een houwer met klomp houwertjes in. Dat gebruik maar nou in dit geval ik ga een oliewerk zo. Ik heb de palet weer nodig. Nee? Alright, samen met die palet heb je nou verf nodig. Dat is olieverf, dat is Winston en Newton. Dat is die verf wat je gebruikt. En die andere kleur dat ik heb, ik weet niet meer, de andere kleur dat ik heb is zeelout. Zeelout is ook een goede. Zeelout is ik zou zeggen van die goedkoopste niet, maar hij is recht. Dan heb je nou die nodig, je olieverf nodig. Als ik nog het werk, dat is je verf. Je hebt kwastjes nodig, of kwassen. En je hebt een potlood of iets nodig. Als je bijvoorbeeld nou die goed wil aftekenen, die tracing wil doen voor je gaan beginnen. En je hebt een paletmes nodig. Dat is niet noodwendig nodig voor die paletmes. Maar dit is maar net als je die verf afhaal van die pelletknife af, altijd van die pellet af en je wil het mengen, dan gebruik je een palettknife om het te mengen. Of je kan een kwast gebruiken, maar dan moet je elke keer die kwast schoonmaken. Dat is dat. De tennis nodig, de tips, tennis is nodig. Dat is een vloeistof wat je gebruikt om je kwast schoon te maken. Dat is wat is daarbij gebruikt. Je kan niet water gebruiken. Want daar die olieverf, zie je muskel olie, zo water gaat niet werken. Maar als je nu met gewone waterverf werkt, dan ga je water gebruiken in plaats van dat. Een lap is je nodig, of enig iets is dit, of toiletpapier. Dat is wanneer je kwast is klaar afgespoeld in die tennis. Dan voordat je die lap en dan vul je die kwastjes terug met die lap. Ook het is niet nodig voor een skeer, maar dat is maar niet hoe ik veel die skeer weet. Als je nou een lap is te groot, dan kan je nog steeds die lap kleiner knippen met een skeer of zo, maar het is noodwendig nodig voor een skeer. Zo mensen, dit is nou alles wat je nodig hebt wanneer je gaat schilderen of painten. Zo mensen, dit is nou alles wat je nodig hebt wanneer je gaat schilderen of tekenen of painten. Dat is nu alles wat je nodig hebt. Ik hoop jullie dat die video geniet. En vraag wanneer jullie weer meer wil weten over schilderen en wat je nodig hebt. Lekker dag voor jullie.